even in de doelhoek. Wij gaan namelijk ademhalen. Ik weet niet of je mee wilt doen. En weer loslaten. Tenminste, ik neem aan dat het zo gaat. We gaan even kijken hoe het gaat. En dat is ook om de stress weg te nemen. Dus Jan, ik weet niet, heb jij last van stress? Absoluut niet. Nee? Kijk, dan hoeft het niet. Mireille en Karien zitten hier nog van The Art of Living. Hoe is het met jullie stress? Goed geademd. Nee, je zit ook klaar. Kunnen we meedoen of moeten we meedoen? Of... Ja, heel goed. Heel goed. Dan kunnen mensen thuis ook meedoen. Als je dit We doen even een korte sessie. Dit is een bastrika, die noemen wij bastrika blaasbaar. Om heel snel veel energie te krijgen en ook heel snel stress los te laten vallen hier in de nek en dat gebied. Oké. Zij vertelt hoe ik het doe. Ik doe het zo daarvoor. Ja, dus je handen gaan in een losse vuist, ter hoogte van je schouders. Ja. Ellebogen zijn los. Ik wil niet stressverhogend zijn, maar we hebben nog 1,5 minuut. Maar dat kan Redden we. In principe moet je dan eigenlijk je ogen sluiten, werkt het beter. Je ademt 1 keer gewoon normaal, heel diep in en uit. Ik ben zo blij dat ik dit zelf niet zie, jij ook? En bij de volgende inademing strek je je armen omhoog. En op de uitademing laat je je armen weer terugvallen, heel losjes. En weer in en weer uit. Heel losjes drukken. En dan krachtig door de neus, alleen door de neus ademen. In, uit. In. Mireille Helsjes, hartstikke bedankt dat jullie hier geweest zijn. Heel interessant. Graag gedaan. Iemand die nooit last van stress heeft, maar daarnet wel stond mee te oefenen, is Tony Jourdaan. Gewoon uit Weert. Geen last van stress, maar toch heel ontspannen met het nummer Elke Zomer Weer. Met een groot treetje bier van de Aldi zit ik op het strand en luister naar de ruisende zee. Verdrink ik mijn verdriet, want ik kan jou niet vergeten. Een vogel in de lucht en in gedachten vlieg ik met hem mee. Ik heb mijn hart voorgoed aan jou verloren. Ook al ben je nu zo ver van mij vandaan. Mijn oude koffer met kleren, gewassen, gestreken, staat klaar in de gang. En ik wacht op een e-mail, dan koop ik een ticket en kom ik naar je toe. Elke zomer weer, elke zomer weer, elke zomer weer, elke zomer weer. Ik weet niet waarom ik nu niets meer hoor, waarom ging jij er niet met mij vandoor? Gaf je alles waar ik geven kon? Maar nu zit ik met de vraag waarom die nacht op het strand. Ben je dat vergeten? Rollen door het zand in het licht van de avondzon. Keek ik in je ogen en ik dacht ik wil je nooit meer kwijt. Ik zag ons twee al lopen naar het altaar als dat toch eens kon. Maar dat bleek slechts een droom, althans tot nu toe. Zit ik op het strand en het traan valt er in mijn bier. En mensen lopen voorbij en ze denken, wat heeft hij verdriet? Maar ze snappen toch niet dat ik niet kan vergeten. En huil als een kind dat zijn zin niet meer krijgt. En voor strafroep naar bed moet, omdat het niet luistert. En daarom vol van verdriet. Elke zomer weer, elke zomer weer. Elke zomer weer, elke zomer weer. Ik weet niet waarom ik nu niets meer hoor. Waarom ging jij er niet met mij vandoor? Gaf je alles waar ik geven kon?
En nu zit ik op het strand met het laatste blikje van mijn treintje. Ik mis je zomer niet zo'n beetje. Dus droog je tranen, ik moet verder. En wanneer zie ik jou weer? Zal ik jou ooit kunnen vergeten? Laat mij alsjeblieft iets weten. Ik kan wel drinken, maar niet eten. En ik voel me niet zo goed. Zal ik jou ooit kunnen vergeten? Vertel me nu toch wat ik moet. Tony Jordaan. En ik heb ontdekt, als je er zo op danst, dan ben je helemaal zonder stress gewoon. En maar door, bedankt, hè? hè? Oké. Super. Even, ook wat heel erg ontspannend werkt, is ook bezig zijn met bloemen. Juliette Bouwens, wat heb je... even bij. Ja, nee, dit is die ademhaling.